Televidente Bombini no utiliza el timeout. Ahora el timeout conoce un gran norte junto con nosotros directamente por de Holanda. Ronaldo Landberg, que recientemente está en Aruba, con Football Camp, con una, por cierto, sumamente exitoso. Ahora nos vemos un timeout cortico, sin que yo nos back. Nos está conversando con el señor Ronaldo Landberg. Televidente Bombini, danke por junto con nosotros. Nos junto con el señor Ronaldo Landberg, directamente por de Holanda. Ronaldo, goedemiddag. Goedemiddag. Bij Ja, of goedenavond bij mij. ja, goedenavond jullie, zeker weten. Kijk, hoe was de voetbalkamp die jullie hier hebben gehouden, die van Ajax? Nou, het was fantastisch. Het was niet een Ajax-kamp, het was een kamp van Ajax-trainers. Oké. Maar de kamp was fantastisch. We kwamen met Ajax-trainers, Simon Tahamata, Sonny Siloy, Kelvin Blankendaal en ik. En we hebben een heel warm onthaal gekregen van de mensen op Aruba. Richard heeft het heel goed, Charles heeft het heel goed georganiseerd. Heel goed voorbereid samen met Victor Donata. En het was prima. Het was mooier kon niet, beter kon niet. Mooi om te horen, mooi om te horen voor die mensen daar. Kijk, hoe waren de reacties van de kinderen zelf? Nou, de kinderen waren zeer enthousiast. De kinderen waren echt blij. We hebben zo wat dingen bijgeleerd. En ja, die waren fantastisch. Het was echt een grote happening. Er waren 64 kinderen. Wow. Geen absent, geen van die dagen. Iedere dag waren ze present aanwezig. Niet echt op tijd, maar dat is een ander punt. Maar voor de rest waren ze heel erg enthousiast. Ja. Kijk, technisch, hoe waren de kinderen? Technisch kan altijd beter. Technisch kan altijd beter, maar dat is pas het is een leerfase. Kijk, we gingen er niet vanuit dat de kinderen perfect waren, want anders waren ze al bij grotere clubs en dan was Aruba veel verder. Maar wij zijn erin geslaagd om ze van A naar B te brengen, wat verbeterpunten. Maar ja, we zijn niet ontevreden geweest. Dat is mooi om te horen. Kijk, hebben jullie een rapport achtergelaten voor de organisatoren? Zeker. Er is een verslag gemaakt, sowieso naar Richard Charles. En daar moeten wij nog over evalueren. Er is zeker een verslag gemaakt, ja. Maar wat kan beter? Wat moet beter? Hoe gaan wij dat de volgende keer aanpakken? Enzovoort. Wat waren de pluspunten? Nou, de pluspunten waren dat, zoals ik al zei, de kinderen waren altijd aanwezig. Ze kwamen zeer enthousiast. Ja, de organisatie was perfect. Robbie Maduro en Victor Donata
Die hadden alles heel goed voorbereid. En ook Richard. Dus de voorbereidingen waren perfect. Daar mogen wij niet over klagen. We werden goed ondersteund. De assistenten waren ook heel goed present aanwezig. En ja, nou, daar waren wij zeer tevreden over. Het werd ons makkelijker gemaakt. Ja. Wat moet er volgens jullie eraan gewerkt worden voor de improvement, beter worden van deze kinderen? Nou, wij gaan samen proberen een plan te maken, een plan van aanpak, waarin we heel stapsgewijs van makkelijk naar steeds beter gaan. Kijk, je kan niet verwachten dat de kinderen meteen perfect als professionals aan de slag gaan, maar wij gaan proberen op een professionele manier een goed plan in elkaar te zetten, dat de kinderen de juiste instructie krijgen. Kijk, het ging om het voetballen, dus hoe trap je een bal? Hoe neem je een bal aan? Wat moet je doen? Hoe loop je? Enzovoort. Wat moet je doen daarnaast om betere voetballer te worden? Dus bijvoorbeeld slaappatronen, eetpatronen, nutrition, voeding. Er was ook een diëtiste aanwezig die ze daarover verteld heeft. Ze hebben ook lekjes gekregen waarin ze begrijpen wat belangrijk is als sportman om beter te worden. Want het gaat niet alleen om tegen een bal aantrappen, maar hoe leef je? Hoe is je lifestyle als sportman, als voetballer? Hebben jullie de Ja. kinderen in leeftijdsgroepen gezet? Zeker. Er waren 64 kinderen en er waren groepen tussen de 8 en de 10, Wow. 10 en de 12. En daarnaast ook 12 tot 14 en 14 tot 16. Kijk, want je kan niet een kind van 8 jaar tegen een kind van 14 of 15 of 16 zetten. Het verschil is te groot. Ik heb gelezen of gezien op Facebook dat er eentje die naar Nederland is gegaan of zou naar Nederland gaan met jullie. Ja, kijk, dat meisje was heel goed. En Sondari Kroese, Simon Tahamata heeft gezien dat ze kwaliteiten heeft. Dus Simon heeft goede contacten met Ajax. Hij is nog werkzaam bij Ajax. En die heeft dan contacten gelegd dat ze stage kan lopen. Oh, ja. En mooi. Hij zegt van, wauw, wat dat meisje daar doet, prima. Wauw. Ik dan voor de toekomst van de voetbal bij dames hier op Aruba. Televidente, la clase de Mout Cortica zit aquí. Ons weer bij die Mascu. Reinaldo Landberg, die Hollanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danke porque junto con nosotros el señor Reinaldo Landberg directamente voor de Hollanda. Reinaldo, dus een pluspunt voor die meisje, niet alleen voor de meisje, maar ook voor die gehele kamp, die voetbalkamp die jullie hier hebben georganiseerd. Nee, zeker. Het was echt een perfecte. Ik had het, niet dat ik het onderschat had, maar ik had niet gedacht dat het zo hoog kwalitatief zou zijn. Alles was goed voorbereid, de organisatie, een pluimpje aan Richard Charles, ook degene van de organisatie, Jocelyn. Jocelyn zei van, jullie kwamen binnen als trainers en jullie gingen weg als familie. Wauw. En dat... Is het de bedoeling? Is het de bedoeling om deze kamp met deze kamp volgend jaar weer terug te komen? Zeker, zeker. Eigenlijk, toen ik terugkwam, ik heb geen rust gehad. Ik zei, wauw, dit moet herhaald worden. Dit moet echt groot, want wat ik al zei, we werden warm onthaald en alles ging heel goed. Goed georganiseerd. Goed we hebben goede houding gehad. Ik zal meteen deelgeven aan de heer Charles. Die zal blij ermee zijn. Kijk,
Als laatste vraag, want ze zeggen maar de tijd die is aan het ontlopen. Vinden de kinderen deze ervaring nuttig en waren ze er bereid voor? Nou, ze waren zeer enthousiast. Ze kwamen aan het eind, ze kwamen ons allemaal bedanken. Wauw, Ze dat is zeggen, we mooi. doen het voor jullie. Ze kwamen ons allemaal bedanken, de ouders ook. En ik had het, eerlijk waar, boven verwachting. Het was fantastisch. Het was echt fantastisch. Een fantastische voetbalkamp. Ja, ze hebben heel veel geleerd. En het beste is misschien de kinderen zelf te vragen hoe ze het vonden. Kinderen liegen niet, hè? Kinderen gaan de waarheid zeggen. Nee. Nee. En Kijk. Als kind, je bent een spons, hè? Zekere leeftijd. Je absorbeert maar. Als jij foutieve dingen aan deze kinderen gaat leren, wauw, als ze groter worden, dan kan je niks van hen verwachten. Maar als je positieve dingen in hen inprint, zoals jullie dat hebben gedaan, wauw, ik verwacht goede dingen van dit. ja, kijk, wij gingen voor kwaliteit, hè? Zeker. En daarom hebben we bewust ook gekozen voor 64 kinderen. Dat we niet te grote groepen hadden. Dat iedere kind aandacht kon krijgen tijdens zijn technisch, tactisch, fysiek en alle andere trainingen. Ook de lectures. Ehm, Zijn er meerdere kinderen die jullie ogen erop vielen, dit is een speciaal, die is speciaal, of die of die? Jawel. We hebben een jongen ook, we hebben een paar jongens gezien. We hebben een paar jongens gezien die goed zijn. Dus die moeten alleen nu goed trainen. Goede training krijgen. Ook een kleintje was erbij. Er waren wat kleintjes erbij die gingen eerst twijfelen van, kan hij wel aan, jongens van 6 jaar, kan hij wel bij de groep aansluiten van 8-jarigen, maar die hebben niet ondergedaan. Nee, we waren verbaasd daarover ook. Dat Ja. is mooi om te horen, want dat zegt iets van je voetbal hier. Ja, zeker. Er is potentie. Er is zeker potentie in voetbal van Aruba. Ik Wauw. denk dat Aruba goed bezig is. Men is goed daar bezig. En als wij kunnen bijdragen dat het beter wordt, wij staan altijd open. Zeker We weten. hebben- Ja. Kijk, Ja. je hebt misschien sommige mensen te bedanken. Ik geef jou de kans om dit te doen via een tv-programma. Nou, wie ik wil bedanken is sowieso Victor Donata. Die heeft fantastisch voorbereid. Richard Charles, Jocelyn Charles, Akim Charles en Maduro, meneer Pieters. Kijk, en eigenlijk, namen noemen is een beetje lastig, hè, want dan ga je altijd één vergeten. Ja. Maar alle superladies, die hebben fantastisch werk gedaan. Wauw. Ja, en alle assistenten. Eigenlijk wil ik heel Aruba bedanken voor de warm onthaal. Ja, en nogmaals, zoals Jocelyn Joyce zei van, jullie kwamen binnen als trainers, maar jullie gingen weg als familie. Het was echt een warm gevoel. En dat vind ik zo fantastisch. Fantastisch. Ja. Anderen kregen tranen in hun ogen. Ik zal geen namen noemen, maar trainers tranen in hun ogen. Begrijpelijk. Ja. Kijk, Ja. namens de time-out willen jullie ook bedanken. Want kijk, dit is gewoon positieve input voor onze voetbal hier op Aruba. We hebben die nodig, hard nodig, vooral nu wij op een opbouw, we zijn opbouwend bezig met onze voetbal hier op Aruba. En deze plannen, deze grootste plannen, die moeten we altijd kunnen benutten. En volgens mij hebben de kinderen echt ervan genoten en ze benutten ervan ook. Kijk, ik kwam thuis, mijn kinderen vroegen me, mijn vrouw vroeg me, hoe was het? Ik zeg, we moeten een vakantie boeken, daar naartoe. Tremendo. We moeten zitten. Televidente, wow, qué honor. Ja. Directamente voor Jolanda, meneer Landburg, en dan een coach eigenlijk, die Ajax. Een groep die coach op je hond, of Juda, emocional aqui na Aruba. Segundo o tênis, emocional também mais entusiasmado mesmo. Nós esperamos que o tipo de coisa que ensina bem, de forma maneira que nós preparamos, maneira que o Richard aqui, o Donato aqui preparou aqui, plampje, petje af op zo'n trabalho que você assim, siga assim aqui para sobre o desarrollo também man com disciplina, for desarrollo de mucha, seguro,
não sim muitas coisas não robês, sim coisas positivo, coisas bom, para assim dar um momento não poder prestar pila para aqui dignamente. Agora em time out, o grande honor diretamente por de Holanda, nosso amigo Renaldo Landwehr. Renaldo, hartelijk bedankt zeg.